busje van nog? Die is van weg, ja, die bus. Hoi, Goeiedag. Bas. Ja, maar Meeuwse. Meeuwse. Meeuwse, ja. Oké, ja, ik zoek 5 namen op de Ja, deur dat van de klopt. bus toch? Ja, Maar er staat geen in bij, hè? Dat is toch van inbieden. Dat is toch de eibus van de vorige eigenaar. En die moet nog omgetoverd weer, gans. Die moet nog in de kleuren gemaakt worden, van de stokken en alles nog. Oh, wacht eens even. Leg me even uit. Dus dat is de vorige eigenaar was Waar is Rienrotjes? Rien Rutjes. Dat Ja, is een bekende naam in Ja, het... in de stokkerwereld. Ja. Ja. Dat is een bekende naam. En die heeft die bus weggenomen. Die heb ik nu overgenomen voor mijn eigen stokker in te zetten. En de achterkant. Is dat zoiets? Dat is die wagen, joh. Die wagen, joh. Is dat dezelfde achternaam als wat je hebt? Ja, dat is dezelfde achternaam als van mij, joh. Dat is de wagen is van mijn pap geweest vroeger. En dan heb ik nog op de boeren. Dan heb ik alles nog op de boeren. En nog hier vroeg met Heritage, stokker van mijn eigen stad. Dat zijn allemaal eiwagens van de jaren 71, begin 80. Wie ze vroeger waren. Pap het... Pap heeft er met gereden vroeger, joh. Ja. En daar is toch wereldkampioen mee De eerste geworden? wereldkampioen met geworden met die wagen, joh. Ja, inderdaad. In 1978 is dat geweest. En de wagen heb ik alles nog op de boeren. En dan heb ik zelf ook gestaan over een Stokkermuseum in Maastricht. Er is een Stokkermuseum in Maastricht? In Maastricht, een Stokkermuseum. Ja, ja. Bij Mart Gulekas. Dat is een Stokkermuseum. En daar staat dat stokker nu binnen. Wie groot is dat museum wel niet als door... Ja, daar staan in de wagen of 5, die staan erin. De grote hallen staan, de grote loods. Daar Ja. staan allemaal wagens in. En ei, borden, allemaal spullen van het Kvietenberg en Baarlo vroeger. Dat zijn allemaal spullen, die stonden in. Ja, het is best wel eens moeite om daar te gaan te kijken, moet ik zeggen. Dat is wel leuk, ja. En waarom heeft de wagen van die vader, waar hij wereldkampioen mee is geworden, waarom heeft ze die nog laten houden? In 2018 was het 40 jaar geleden dat pap kampioen geworden is. En als soort eerbetoon heb ik de wagen nog op de boeren. En dan gepresenteerd. Precies nog 40 jaar geleden dat pap er met wereldkampioen geworden is. Dan heb ik de wagen laten presenteren. En het is 41 jaar geleden, 40 jaar geleden dat pap verongelukkig is met de sport. Dat is ook gebeurd. Wanneer is dat gebeurd? Dat is in 1979 gebeurd. Dus een jaar Een jaar eigenlijk daarna, een jaar daarna, ja. Een jaar daarna is dat gebeurd. Hoe ging dat? Ook met een race. Ik ben op mijn stuurfout is om het leven gekomen. Dat was een jaar daarna, was dat, ja. En als eerbetoon heb ik de wagen en nog op de boeren. Omdat het 40 jaar geleden was dat pap kampioen geworden is. Dus dat is ook nog best wel een emotioneel dingetje. Jawel. Dat was best, En ik moet ik zeggen, denk dat was... voor die dat was- moeder ook, of niet? Ja. Dat was best een emotioneel moment wie we de wagen hebben laten maken. En wie we hem gepresenteerd hebben en alles, ja. Wie er allemaal gegaan is. Dat hele project, dat was best wel emotioneel, ja. Maar het was heel mooi om te doen, natuurlijk. En voor jezelf met de wagen dan, hè. Dat liever ook met. En zo doen het eigenlijk, ja. Dat is een club, de Heritage Club. Zo noemen ze dat. En die bouwen dus, die club, die bouwen Ja. die stokkers nog. Ja. Die bouwen ze nou, ja. Als toen de auto wat ze hebben, die wordt identiek met Nienke. Ja, ik heb ervan gehuurd. Met de kleuren, met de belettering, echt identiek. Dat bouwen die jongens. Rondgoed en Henk, die bouwen die wagens dan, ja. Dan zijn ze een mondje of 8, 9 met bezig, zo gaat. Rond Christus. Rond Christus, inderdaad. Daar ben ik eens een keer Dat geweest. best wel eens geweest, hè? Om te filmen. Voor Ja. iets heel anders ben je alleen. Ja, En nou komen we, terwijl we door een dorp rieën, ja. zien we dat ding staan. En nou sticht dat verhaal in één keer aan het vertellen. En ik ben de zoon van Frans. En ik zei zelf, het was een stuurfout van pap. Ja, pap heeft een fout gemaakt, ja, dat is me door mijn leven gekomen. Wie oud was hij toen? Ik was toen 5 jaar. Ik was toen 5. Dus daar werd zich niks meer van? Jawel. Ja? Ik heb nog wel heel veel dingen die ik me nog wel herinneren. Ik was er zelf ook bij toen het allemaal gebeurde. Dus er veel dingen die kan ik me nog wel, ja, die kan ik me goed herinneren. Zelfs al wordt ze 5, Ja, wat herinnert ze zich dan nog? Ja, het ongeval en de drukte, de hectiek op de dag. De commotie met De commotie allemaal door mij natuurlijk. Ja. Ja. Dat blijft u bij, geen zin, ja. Ja, maar goed, dat is een ander verhaal. Maar die ging het eigenlijk om de kampioenswagen. En dat was ook een aparte auto, ook de kleuren en zo. Toen in dat die dan. Ja, nou ja, het het is de beginsel zelf over. Maar het is natuurlijk wel
een sport van stoere mannen met een vettige hand, want die sleutelden eigenlijk allemaal ook zelf aan de wagen. En dan worden ze misschien nog geen eens kloor met sleutelen en dan stapten ze erin om een wedstrijd te gaan rijden. Ja. En dan een roze wagen. Waarom? Ja. Waarom had pap de wagen roze? Die vraag, die zou ik weer een keer uit willen krijgen, joh. Waarom dat er op die kleur gekomen is, joh. Dat wist niemand. Dat wist niemand, nee. Dat wist niemand. Nee. Maar hij wil per se in de roze auto. Hij wil per se in de roze auto hebben, ja. Ja. Hij wil per se de roze auto hebben, ja. En waarom? Wat de opzet van geweest is, dat ze dat gedaan hebben, dat zou ik niet weten. Het is belangrijk voor dich, hè? Want hij is het zelf op de... Ja, op zelf jas, ja. Wat betekent dat voor dich? Hij is nou een bus gekocht. Ja, dit betekent eigenlijk alles voor mij. Ja. Dat is eigenlijk de droom voor mij geweest. Op Stokker Formule 1 te kunnen rijden. Om zo'n wagen zelf te hebben, überhaupt. Ja, en dat is allemaal toch geluk eigenlijk. Ja. Ik bedoel, het heeft allemaal op zijn plaats moeten vallen. En ja, dat doet heel veel voor mij. Ja. Dat is mijn grootste hobby. Is dat. Heb je een gezin? Ik heb een gezin, ja. Ik heb een vrouw en ik heb een dochter, ja. Maar daar ga je toch heel wat geld in zitten, of niet? Ja, dat is... Is dit dan meer dan sparen een hobby? geblazen. Ja. Is sparen geblazen. Ja. Dat is heel zeker waar, ja. Het is een uit gelopen hobby eigenlijk, om het zo maar te noemen. Maar, dus ik heb altijd stokkar willen rijden. Rijden of racen? Racen. Maar ja... Dus dan rijden ze ook wedstrijden? Ja, vrije gewoon heritage-wedstrijden, ja. Gewoon ongeroosterde wedstrijden. Vrije zongerpunten, vrije soort demo's. Voor die dingen rijden we meer. Maar dat is dan niet op het scherpst van de snede, laat ik zo zeggen? Nee. Het is niet de bedoeling dat we elkaar hardhandig uit de baan duwen. Dat is allemaal niet de bedoeling, nee. Dus we moeten ons wel een klein beetje inhaaien, om het zo maar te noemen. Ik vind het best heftig om dan te huren dat... die pap is, nou ja, zullen we zeggen, in het harnas gestorven. Ja. En daar sticht dan uiteindelijk de zus misschien zeggen van... ik blief er heel wiet van weg, omdat mijn vader is gestorven in een stokkar. Ja. Ik wil er niks meer mee te maken hebben. Man van mij met altijd blijven weggaan, ja. Maar bij mij is het altijd blijven kriebelen, blijven jeuken. Ja. En toen zag ik mijn kans schon, dus wie 2018 was, zag ik mijn kans schon en het te doen, om dat zo te kunnen laten maken. Ja, dat heb ik mijn kans schon gezien. Ik dacht, doe maar ze doen. Ja. Het was nu of nooit? Ja, het was nu of nooit. Zo moest het zijn. Ja. En die mam heeft het meegemaakt met pap, dat hij is verongelukt. Ja. Wat vindt die vrouw ervan? Ja, mijn vrouw staat er wel eens achter. Ja? Die stimuleert dat helemaal, ja. Die vindt het zelf ook helemaal geweldig. Dus die giert ook mee? Die gaat ook met, ja, zeker. Die gaat ook altijd met. Mijn dochter gaat ook altijd met. Ja. Wie oud is die dochter? Die werd 18 jaar. Ja. Gijs me dan niet vertellen dat hij ook in zo'n ding kan rijden, of wel? Of wil rijden? Ik heb wel geprobeerd om ze best te krijgen, ja. Of het een keer wil drieën. Dus dat zal ook wel eens gebeuren, denk ik ook, ja. Jawel, dat moet wel eens een keer kennen, denk ik. Want ze had opa nooit gekend? Nee, die opa nog gekend, nee. Ik heb je eigen vader amper gekend, ja. Hè. Snap je waarom dat... Heeft ze die vader nog duk gemist in die leven? Dat ze ook van... Hij je door maar bij kunnen zien, bij Tuurlijk, het een of het ander. Er zijn altijd momenten geweest, hè, wie die trouwen en wie veel dingen natuurlijk. Hè. Dat heb ze altijd gemist, ja. Dat heb ze altijd natuurlijk. Dat heb ze altijd. Maar ja, dat is niet, hè. Ja, zo is het ook nog eens een keer. En als ze dan met haar wagen reist, wat voor gevoel is dat? Ja, dat is een heel paar gevoel. Dat moest ze zelf met maken, dat kan je niet beschrijven. Dat moest ze met maken. Maar de vangers wel zelf een beetje, nu als man zijn, zo'n ding. De veranders? Ja, de vangers wel een beetje, ja. Dus op een bepaalde andere lieden is dat toch wel, dat wordt met gespeeld. Dat is wel eigenlijk wat gebeurt, ja. Dus op de baan ben je eigenlijk een ander mens dan de man die nou heel lang Ja, ik ben hetzelfde eigenlijk, maar het gevoel met drieën alles is anders, ja. De power wat erin zit en alles. En de kracht. Dat is heel mooi om met te maken. Want hoeveel power zit erin? Ik denk dat ze voor een rondje 4,500 pk op. Zo ongeveer. Er zijn motors bij die wat zelfs meer hebben, met 600 pk. Die vrouw ertussen lopen. Dus dat is er al gaat. Dat is er al gaat. Gaat dat ooit nog over? Bij dich dat... Dat denk ik niet.
die liefhebberij? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat gewoon zo blijft. Zo wie ik ben, ja. Ik ben er nu mee begonnen en het bevalt me heel goed. En waardoor het geer. Het is maar 6, 7 keer per jaar dat we goed moeten met de auto. Dus die paar keer per jaar, ja, die moesten ervan genieten. En dat gaat toch nog maar over, denk ik. En dan gaat het ganse circus mee. Vrouw gaat mee, die dochter gaat mee. Iedereen met slopen in zo'n ding? Ja, ik heb wel geslapen, ja. Ja, we zijn bedden rennen. Dus we kunnen erin slapen. En ik heb net al even stiekem gekeken. Er zit achter volgens mij een deur en de rechts dan de wagen zo naar binnen. Ja, dat kan er binnen, ja. Ja, oké. Ja. Kun je ook kijken? Ja, zeker. Mogen we even kijken, ja. Echt hoor? Oh, zeker. Leuk. Wat een enorm... Gisteren even op vakantie of zo? Dat kunnen ze wel met een vakantie doen, ja. Ze hebben de sleutel pakken van de deur dan. Oké. De deur op. Ja, de noodlot, hè. De noodlot in... Dit sliert eigenlijk alles. Goh, het is wel een bijzonder verhaal, hoor. Als ze die pap... Even kijken, ja, 40 jaar geleden, 79. En uiteindelijk... is precies hetzelfde gewoon. Oh, wacht, is het een speciale... Ja, dat is antiek, hè, dus dat was ook zo behandelen. Oh, wacht, dat ging vroeger toch ook zo met die bussen? Ja. Ja, klopt. Ja. Ja, ik heb er zelf ook nog wel eens een keer bijna tussen gezeten, tussen zo'n deur, ja. Ja. Zeeuws meisje. Ja, dan kom ik kijken. Nou, Ben, jij stikt maar fijn voorop, jong. Hier zit er dan, ja, en er zit ruimte. Oh, jongens. Gezellig. Het is gezellig, net. Met z'n allen, iedereen kan met. Zoveel een potje beer. Je stond een potje beer erbij, een potje kaarten. En dan... Nou, pak ik even de lamp bij. En dat is de garage. En dat is de garage, zeg maar, ja. Ja. Hey, tot slot, als ik nou in de wagen stapt, hè? De wagen, het is een kopie, maar het is wel de wagen van die pap. Helpt die man dan niet haar hert vast? Jawel. Ze is toch af en toe wat zenuwachtig, ik weet het goed hier. Ja, dat is alles gebeurd, ja. Ze kiest eerst zei ze altijd tegen mij van kijk hoe, dat ben voorzichtig. Dat zei ze altijd tegen mij. Maar giet hij mee of blijft hij toe? Nee, die gaat altijd met. Mam gaat altijd met. En die was nog steeds met naar de baan, die gaat altijd met kijken. Mam gaat over met haar.